We zeggen dan vaak, maar we zijn regelmatig eens dat we het net eens zijn. Dus dan, nou ja, maar het wordt net zo laag. Wat is dit voor tijd voor je? Ja, drukke tijd. Dus hij is vaak kwart nacht en ik begin maar vaak betijd. Ja, want dan wennest je net meer. Nee, ik zei met me, ben hier op een plaats. En ik ben in het dorp, 800 meter hierwaai. Ik ga de camera toezeggen, dus als er actie is, dan ik zei het de peker de snaars op de camera en ik zit wel in op de camera. Nou, dan zou dat met je buiten worden. Ja, en ga je dan ook een afspraak maken waar dan komt? Of, dat, Nou, er is eigenlijk net echt afspraak. Als je zegt dat er actie is, die zal die dan wekker is, die dan de pineut. Die moet erheen. ja. Ja. Dus dat is nooit op die telefoon. Nou ja, wel, als je naast wekker bent, dan ben je opgebrand. Nou, je wil net wat missen, dat er uiteindelijk in de stal komt en dan lopen we achter. Daar houden ze net voor. Dus nee, het is volle bakken bijwijzen. Ja. Het is net je werk, hè? Nee. Dus ik ben van oorsprong mijn werk bij adviseur bij de Rabobank, grootzaak-adviseur. En ga je zelf ZZP'er en ga je dan boeren te melken. En toen de scheepskeerder en dus ja, dan komt van die naar de horen. Ja. Dus, En dan ga je dit er even bij. Ja, dit houden we. ja, dit wordt nu de hoorn hobby. Hè. De Vooral gelukkig zien vrouw veel te wel aardig voor mijn vrouw ook wel, maar die zit wel wat om te piepen van nou, dan kan ik wel een paar minder. Maar nou ja, dat is net zo. Dat is net helemaal het doel. Nou, Daarom zit ze net in de dat kan maatschap. Dan had ze het vol in voor, weet je wel. Dat maken we net haar. minder komt bij ons in het woordenboek voor, dus jij er meer. Ja, de heid is wit, de mem is zwart. Uiteindelijk, en er zijn drie kleurtjes uitkomen. Een bonten en een zwarte en een witte neer. Net geen les van discriminatie. Ik bedoel, het hindert hem niks. Dus wat dat betreft dan, is de natuur wel heel bijzonder. Er kan mensen worden wat van leren. Hoe kom je erbij dan om skiep te houden? Ja, nou ja, van oorsprong ik denk dat ik dan een mansje weer van hier zei zo'n 8. Toen kwam ik in het thuis van de merk en dan hier wat een veeridderij en dan hier een paar skiep. Nou ja, ik vond zo'n 8 jaar hier dan hier wel een paar skiep. Eerst 10, 15 in de plaats 50 en nou, zo groeit dat dan wat. En jouw huid die kennen we weer, toch? Ja, uiteindelijk wel heel grappig. Misschien heb ik een reactie van hem. Is hij ooit filmen? Dat weer dat mansje met de kraan van jongen hier. Die altijd naar fanatiek op een kraan zit. Vorig hier ik naar Aron hier ik een beetje en op de trekker. Ja, en die zei, nou, ik ben nou eigenlijk bij de Rabobank ga ik nog een kwart een beetje ophouden. Hij zei, oh, jongens, is toen nog met pensioen, dan ben je met 63. Ik zei, ja, dan ben ik meer dingen dan alleen maar werkelijkheid. Oh ja, nou dat kon ik er net volle bij voorstellen. Je hoorde zei ze net van dit of dat, dan zei ze, ik mag nog zo lang. Dan denk ik mag nog zo lang. Ja, maar dan bleef wij dat je nog zo lang mee. Maar je had net zoiets van, nou ja, ik heb mijn tijd wel gewoon qua werk. Nee. Want ik ga maar in een hobby. En dat is wat werk. Ik ga ooit een hobby, helemaal niks. Snijden ben mijn midden dreigste dagen. Ja. Ja, dat is gewoon zo. Die nog goed maar uit. Het gaat daar best wel redelijk mee uit. Ja, en even zijn leeftijd is er best wat verstaan, er helemaal 100 punten. En, Hij zit ook nog wel eens op het aardig. Hij zit nog wel in, ja, Aron en Semmer hadden we dat wel heel leuk. We hebben een beetje draaien, we hadden ook wat voeltje landbroeken, we dan 50 hectare. En dan weer een beetje draaien op het schootje, nou. Paken, dus mijn heid ik Mercedes en ik weer er dan, hè, met mijn zoon. Nou, dat is toch wel wat nostalgisch dat je met z'n draaien op een trekker komt hubbelen en ja, en dat werd wel leuk, dat vond ik ook leuk. Ja, nou ja, dat weer dan met z'n allen de hobbybedrijf en dan is het nog weer daarna dat met 3 generaties gaan. En ja, dat is extra genieten uiteindelijk. Ja. Dus het is wel een beetje het virus van Paken, Mike. Ja, we hadden echt wel, Paken, nou, ik wil echt een groot voorbeeld uiteindelijk voor mij. Ik hoop dat ik niet jonger ben, dat ik nog lekker verder vitaal ben. Dan het hij, dan wil ik er wel voor tekenen. Dat is makkelijk gedaan. En de zon krijgt het ik alweer mooi. Het kind het meeste die werk besmet met virus. Dat gaat goed komen. Van mijn bedrijf wil ik mee opvoeren. Dus wat dat betreft had ik weinig keuze, denk ik. En hoe gaat het jaren tussen je beiden? Gaat het goed? Hij hem Ja, goed doel is? de lange termijnvisie, dan passen we een andere heel goed.
Maar het dagelijkse werk, nou, ik ben wat jong, ik ben heel gedreven. Ik heb me nooit naar het hut genomen. En zei, nou ja, die is nog opgehouden met je werk, die had daar wat een tijd, dus die doet wel eens een stapje stadiger. Ja. Dan botst dat wel eens even, maar nou ja, dan rennen we bij elkaar waaien en als ik een keer later weer bij me komen, dan is het er weer niks gebeurd. Dus nou ja, het is oppervlakkig, maar nou, dat is wel zo. Ja, zo is het. We zeggen dan vaak, maar we zijn regelmatig eens dat we het net eens zijn. Hè? Dus dan, nou ja, maar het wordt net zo laag. Nee. Het wordt net zo laag. Nee. Maar hier doet het dan voor. Ja, hier lees in principe. Nou, ik ben het hele jaar eigenlijk mee bezig. Nou, dit is wat mooi. Het blijft. Dit is natuurlijk. Het uiteindelijke doel is om lekker een stukje landvlees van de margin. Ja, dat is. Wat een vredige dag zou je dan ook misschien de geboren zeggen. Maar dat is mooi. En men is er net helemaal mee eens. Nee, men zei, wat doe je nou? Dat is een beetje oors. Ja, dit komt wel goed.